Goedemorgen mensen, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. We zijn alweer aangekomen op de tweede eiland, genaamd Nassau. Ja, ik moest even spieken, ik was even vergeten waar we nu waren beland. En we zitten nog steeds op de Norwegian Sky, ze heet ons schip. Aan de overkant staat er een, of ligt er een ander schip. Norwegian Gem. Ook een groot schip. Maar natuurlijk gaan we weer eerst ontbijten zoals gisteren. En dan gaan we weer kijken waar we naartoe gebracht worden. Sowieso gaan we weer lekker chillen. Lekker op het strand. Lekker tot rust komen. En dan zien we wel weer. Ik weet niet hoe lang we dit keer mogen blijven op het eiland. Maar gisteren was het wel echt relaxed. Het was heerlijk. Dus het was zeker voor herhaling vatbaar. Dus laat het vandaag ook weer zo'n mooie dag worden. Zonnetje schijnt. Dus het weer zit ook weer mee. Daar mogen we dankbaar voor zijn. Gaan we even wat ontbijten, schatje? Ja. Oh ja, ik was het helemaal vergeten. Ik heb hier helemaal geen tijdsbesef. Maar ik dacht er opeens aan. Morgen word ik gewoon 25. Een jaartje ouder. Ja, ja. Aan de ene kant tof, maar aan de andere kant. Nou, ik wil niet ouder worden. Ik wil jong blijven. Maar ja, het is niet anders. Iedereen wordt oud. Dus we moeten het accepteren. Dit is wat ik vandaag ga eten. Heerlijk. Mannen ook lekker. Fruit. De beker is warm. En kijk, uitzicht. Atlantis daarom. En we worden nu naar het eiland Blue Lagoon gebracht, per boot. Dus ik hoop dat ik zeesig ga worden, anders wordt het potsie. Today's potsie. Zo'n half uur ongeveer, dus ik hoop dat ik ga volhouden en anders ben ik van ja. Kijk, daar is onze cruiseschip. Ik weet niet of het gezien is. Maar het woord dat ik dus gisteren of eergisteren was, freestyle cruise. Dat zit bij Norwegian Sky. Who does go to work on a Thursday, or even a Friday? Parties. I still put on my wet clothes, but I just stay to wine on the shorty. She tell me she up there. We zijn aangekomen op de Blue Lagoon Island. Het is echt top hier. Heel veel activiteiten. Ook dolfijnen zijn hier. Ik weet niet of het te zien is. Daarachter was er net één. Maar daarachter was er net één. Echt mooie dieren zijn het. We ook mee. Daarachter. Kijken waar we een relaxed plekje kunnen vinden. Hier is best wel druk, of niet? Ja, mensen gelijk neerploppen toch? Ietsjes verder lopen. Hier zijn maar roggen, hè? Nou, ik ga niet bij de roggen. Jawel. Jij? Ik niet. Ik hoef ze niet te aaien. Ze moeten uit mijn buurt blijven. Alleen dolfijnen mogen in de buurt komen. Maar dat is een afgedekt, afgeschermd gebied. Dus helaas. En we hebben ons plekje gevonden. Ja, ja. Wat rustiger. We zitten hier. Twee bedden gevonden. We kunnen lekker tranquilo laag. We weten niet eens hoe laat we terug moeten. Dat is niet gezegd. Dus we moeten het wel in de gaten houden. Anders hebben we Fire Goblin. Maar voor nu gaan we lekker genieten, man. Jezus. Lekker zonnetje. Lekker water. Tenminste, lekker. Ik weet niet. Even checken. We doen ons net wel een paar krabben. Dus ik hoop niet dat ik gepakt word. Ah, ja man, we liggen laag, lekker tranquilo te chillen hier al. En wat me opviel, je hebt gewoon wifi op deze eiland. Apart, apart. Normaal is het schaars wifi te vinden, maar hier heb je gewoon wifi, ze zijn gewoon connected. Als stukjes Lego. Connected als stukjes Lego, hoor je dat? Ja, snelle freestyle gewoon. Hou op man. Gewoon, ik heb het water in, want ik verbrand hier leven. Hier hebben we geen parasol, dus die is fire. Ik ga even snel afkoelen. Zie jullie ook meteen hoe het water hier is. Het is ondiep hier. Maar wel relaxed. Iets anders dan de vorige strand. Maar dat is juist het leuke eraan. Ik ga jullie meenemen het water in. Helaas kan ik niet de zon naar jullie toesturen, maar... we gaan genieten. Kijk, we zijn nu in het water. Dieper dan dit zal het niet worden. Maar het is wel echt lekker verkoelend. Manon daarachter, ze blijven lekker zonnen. Ze wil mij inhalen qua kleur. Of dat gaat lukken? Denk het niet. Lekker hoor. Hey, check dit. Misschien is het bij jullie al bekend, maar voor mij is het nieuw. Maar het water is nu dieper dan vanochtend. Misschien ook te zien aan die bedden achter me. Ze zijn nu gewoon half in het water. Net was het tot zo diep.
En nu kan ik gewoon tot aan mijn schouders in het water gewoon. Het water is nog steeds wel lekker, maar wel koud. We hebben nog zo'n anderhalf uur. En dan moeten we onze boot pakken richting onze cruiseschip. Velen zijn al weggegaan. Want om 4 uur gaat de laatste boot. En als je die mist, dan ben je van ja. Dus we gaan sowieso op tijd die kant op. 3:30 daar zijn. En dan weten we zeker dat we van een plek verzekerd zijn. Non is even haar hoes aan het pakken. Om onderwaterbeelden te maken. Dus even kijken of het lukt. Het is niet altijd zo handig. Lukt het? Ja. Zit hier al in? Ja. Oké, gaan we even wat beelden shooten onder water. Onze tijd op dit eiland zit er alweer op. Zit er alweer op. We gaan gewoon gekke dingen te brabbelen. We had fun. It was a good time. En misschien tot de volgende keer. Het was echt relaxed. Tranquilo. Tot rust gekomen. Het is gewoon live muziek, man. Maar om twijfel of het live was. Maar het is echt live. Respect, man, respect. De hele dag is hij al bezig met muziek. Jeetje, ik hoop dat het nog te zien is. We zijn dolfijnen aan het voeren. Volgende keer gaan we met dolfijnen zwemmen. Yeah. Staat op mijn bucketlist sowieso. Kijk hier, hij is aan het voeren. Je kan ze daar nog zien. Eén grote pizza hier al. Ja, ik kan gewoon net worden door de regen achter me. Payablo. Maar het is wel lekker. Lekker verfrissend. Want nog steeds is het warm. Dus lekker aan afkoeling. Nee, boy. Vind je dit harder te gaan regenen? Eng. En we zijn weer hard aan het trainen. Ja, ja. Gym is niet zo groot, maar zoals ik altijd zeg. Zolang het dumbbells zijn, moet je improviseren. Genoeg oefeningen die je kan doen met alleen dumbbells. En het is heel erg benauwd. Maar ja, we moeten doorgaan. Ondertussen zijn we nog steeds in Nassau. Check het even. Dus we zullen zo wel vertrekken. Maar dat maakt allemaal niks uit. We gaan gewoon lekker gymmen. En heel misschien zometeen nog een dijk nemen. En dan gaan we lekker eten. Ja toch. Ik moet één ding verklappen. Die lemonade hier al. Oef. Verslavend. Ja, ik zou eigenlijk moeten douchen en dan gaan we avond eten. Dan kan ik genoeg lemonade drinken, maar ik was zo greedy. Ik zei net tegen mijn man van, ik ga eerst even lemonade halen. En daarna ga ik douchen. Dus ik ben net terug. Ik ging even wat drinken halen. En eigenlijk wil ik nu gewoon weer gaan. Om de weg terug was het al op. En ik weet niet, volgens mij krijg ik alleen maar nog meer dorst van die zoetige dingen. Dus misschien kan ik beter water drinken, maar ja. Ik hou van die lemonade, man. Misschien zit het blij als ik nu weer daar naartoe ga. Dus ik ga eerst even lekker douchen. En dan gaan we avond eten en zien we wel weer. Ik denk lemonade, hè? Of niet? Ja. Ja, hè? Lemonade it is. En oh ja, nu Nederlandse tijd ben ik 25 geworden. Ja, man. Hier in Amerika nog niet. Want 6 uur tijdverschil. Dus hier moet ik nog even wachten. Een paar uurtjes ben ik 25. Weer een jaartje ouder. En, op naar volgende gezonde jaren. Of niet, schatje? Ja, hè? Met z'n tweetjes zijn we hier. Gezellig. Ja.
Uh-huh. Rico en Gies komen, meeten we overmorgen. Dus vrijdagmiddag. En dan gaan we gezellige dingen doen. Ze appte me al van, hey, we moeten wel wat vissen bouwen of zo. Voor mij hoeft het niet per se, want ik hou van vissers daar niet van. Maar een jaartje ouder worden, ik heb er niks mee. Ouder worden, maar ja. Ik moet eraan geloven, zoals ik eerder al zei op de dag. Dus ja, that's life. En ik ga niet te veel lullen, ik ga nu lekker douchen. Want ik heb zin in lemonade. Fris en fruitig, gedoucht en wel, ja ja. Snel een andere outfit aangetrokken. Polo shirtje, zwarte broek. Meeste garments. En nu kunnen we eindelijk lemonade gaan halen. Ja, en avondeten natuurlijk, want ik heb trek. Manon ziet er ook weer dressed uit. Jurk van weet ik niet. Hakken van weet ik niet. Tasje van weet ik niet. Maar ik zie er goed uit, schatje. Thank you. Oké, laten we snel gaan. Voor de verandering even wat anders. Iets gezonder. Rijst met vlees en verse broccoli. En natuurlijk, I got myself some lemonade, nigga. Two times, two times. Two times, nigga. Alsof alvast. Wauw. Ik begin gewoon Engels, gemixt Nederlands gewoon. Ook alvast een lekkere toetje. Heerlijk, chocola. Twee toetjes. Lekker. Voor jou. Eet smakelijk, schatje. Eet. Ja man, ik heb genoeg lemonade hier al. Dus kan er de nacht mee door. We gaan even chillings, tv kijken. En dan gaan we heerlijk slapen. Morgen gaan we weer vroeg op. Dan gaan we naar het laatste eiland. De Syrup Cay. Zoiets, Great weet ik veel. Great Syrup Cay. Great Syrup Cay. Ja, is daar gaan we naartoe. Want gisteravond ging even chillings. Kijken of er een vis was. Maar het was een beetje sufjes. Dus die slaan we vandaag gewoon lekker over. Vroeg slapen, dan zijn we uitgerust voor morgen. En dan gaan we weer genieten van het laatste eiland. Ik ga slapen zometeen. Maar ik ga wel alvast de vlog afsluiten. Dus mensen, bedankt voor het kijken. Hopelijk vonden jullie weer een toffe vlog. En hopelijk zien jullie de volgende keer weer. Ciao, ciao. Wat mijn blink. Ja toch, dat hier, dat hier daar. Komt dus wel hoor. Zijn jullie zijn. Goeie fokken, man.